Goeiemorgen, we zeggen naar Simmer in Friesland. Koffie, thee, tabak, klokken. Ja, wat komt hier eigenlijk net bij? Als ik het houden, die gezellige midstritten en hoe de ballonfeesten, dan weet je ook wel hoe let dat het is. Dit is Simmer in Friesland vanuit de Jouwer. Onder andere van de Jouwer leidt de Tolhoes Bregen, een belangrijk plak van de Jouwer, want Jouwer is een vlekken. Daar binnen net zo vol van in Friesland. Nou, al je toeristen hier, het is een drukte van belang op dit kruispunt. En daar vind ik Arjen de Ree. Arjen de Ree is amateurhistoricus. Goedemorgen. Goedemorgen. Waarom hebben we op dit plak oppraat, de Ree? Nou, de Jouwer is op dit plak ontstaan als uitbuurt van Westermar. En we binnen een vlekken, omdat we krek net een van de ruchten hingen die er nodig waren om een stad te worden. Dus als je hem niet wil hier, Dan hier een stad geweest. die jou ook gewoon een stad west. Alsjeblieft. Ja. Ben je een echte Jouster? Ik ben hik en toind op een Jouster. Ja, nou, dan hebben we juist de persoon te pakken van de roenlering. Ja. Zullen we even een stukje verder? We zullen even een stukje verder. Nou, ben benieuwd. Ik neem je mee wat mooi. Toeristen uit Wales, Ja. zelfs zag ik op bezoek hier in de haven. Maar jij is weer een hele oorzaak belangrijk voor dit plak, toch? Ja, klopt. Hier waren vooral skipjes gebouwd. Bijvoorbeeld hier op de andere kant bij de scheepswerf De Jong. Maar die werf daar. Die werf daar. En daar is dus ik het statenjacht. De Friso is daar gebouwd. Die is daar wijk aan. Die het, met de familie Halterop van der Zee heeft hij dus gebouwd. Jongen. Nou, als dat klokje thuis tikt. Tikt het hier ik? Ja! Want we ben je bij een klokmakerij. Oké, ja, want dat viert de meesten misschien nog wel eens, hè? Koffie, dat verhaal kennen we van jou. Ja, maar jou dus ik red worden om zijn klokken. Sure. We hebben hier op zijn meest een 120 klokmakershand. En jou voelt een heel belangrijk onderdeel daarvan, Sjenlet, hè? Juist. Ja, ik volg jou. Prima. Dit is dus de juiste klokkenmakerij. Ja, dit is de juiste klokkenmakerij en we komen hier dus in de werkplaats. Maar ik wil hem eigenlijk even mooi nemen naar wat specifieker werk. Ah. Nou, we ben je dus nou boven komen in het domiciel van Lipje Verweda. Lipje Verweda is klokschilder. En Misschien eigenlijk het belangrijkste bij een klok. het is het zichtwerk, hè? Vaak. Je sjugge op een wiezenplaat, maar je sjugge ik de versieringen die er omgebracht binnen. En dat is Lipje Verweda werk. Jongen. Je bent dus 2 klokkenmakerijen hier op een Jouwer. Klopt. En bij deze waar we nou staan, die is dus krek weer even wat oorzaak dan waar we komen. En dat maakt het dat onze klokken van de Jouwer breed over de wereld zeg maar, te plak komen bij mensen. Mooi hun eigen mensen. Ja. Je ben ik natuurlijk fan van de koffie. En daar zien we even bij het Koffiemuseum. Juist. Dit is onze koffiebrander en die werkt als volgt. We doen hier boven in het rechter gaat ruwe groene koffie noemen we dat. Die koffie stroomt in de trommel, een draaiende trommel. En daar is een gasvlam onder. Die gasvlam die verhit de koffie tot ongeveer ruim 200 graden. Wordt gebrand en na ongeveer 10 minuten is de koffie gebrand. Dus dan doen we de klep open en dan komt de gebrande koffie eruit. Maar Manus, de bieren ben brand, ze ben klaar. Dan neem ik ze mooi en dan ga ik ze mellen. Mooi. Mellen is de bieren fijn maakt dat die klaar is om te broeken om de koffie te zetten. Ja, mijn bloed is koffie. Koffie is zo'n mooi product. We broeken dagelijks. En het bijzondere van koffie is ik altijd weer, het is een product wat groeit onder de struiken. En daardoor is het ontzettend moeilijk om elke dag weer diezelfde melange in dat pak koffie te krijgen. En dat maakt het wel heel bijzonder. En die melange is natuurlijk een andere soort koffie en daarnaast het brandproces. En dat maakt het totaal dat we iedere dag weer een lekker bakje koffie hebben.
Dankjewel voor de lekkere koffie. Ja, graag die jongens. Ja, Hartstikke mooi. tegen met tegen. Ja, graag die. Tot ziens, hè? Tot ziens. Hoi. Hoi. Nou, wij mooi even kuieren door de midstrijd. Hier gezellig. Het is berengezellig altijd Ja. op een jouwer. De terrasjes zitten nou, sinds hij er weer even flink bij is, zitten we knap vol. Ja. En dan kun je aan de mensen merken, dan worden ze fleuriger. Ja. En fleurige mensen, daar horen wij wel van. Ben we zelf ik. Dus die klik is fantastisch. We gaan een liedse tour van de Jouwer horen. Want je ook in als amateurhistorische oer al vertellen hoe de Jouwer had ik een heel soort. We eindigen bij een grote tour. Bij een hele grote tour, de Jouwster Tour natuurlijk, dat is de bekendste marker voor de Jouwer natuurlijk. De kerstmek van 4 oude kerstmchen. Mensen die vroeger op een bouw aan het werk waren, konden mooi op het toerwerk zien hoe let het weer verskaft en dergelijke. Dus toeristen mooi ik graag even bij me omheen zijn, want het is wel een sieraad voor de Jouwer. Nou, en dat bleef het echt de komende tijd. Hij is correct weer restaureerd. Daarom, hij kende weer even wat jaren zien. Ja. Maar ik wil tegen danken, zei ze, voor de geweldige roenleiding. Graag gedaan, Timo. We hadden van genoten. Mooi. Tegen dank en graag ontzien op jou. Waar wit? Dank u wel. Graag gedaan. Want in die heegnet, die wettertour hier pontificaal in het centrum van de Jouwer. En je zult er maar wijnen. Volkert Meijer is de gelukkige. Ja, ik zei, je zult er maar wijnen. Jo, wen je er? Zeker. Ja, Welkom. ja, maar je even binnen zijn, want dat is natuurlijk de vraag. Absoluut. Kom Ja? binnen. Mooi. Zo hé, Ja, dat is hem dan. wat een plakje. Zeker. Ja, wen je in een wettertour. Hoe is dat? Ja, bijzonder. Ja? Ja, ik zeg altijd, er was wel iets nodig om mij uit Amsterdam te krijgen toen ik de keus maakte om hierheen te komen. Maar nee, het is een hele bijzondere en fijne plek. Oh, even roesje, hè? Zeker. Zo, en waar ben we nou onderwijs naar daar? Yes, de toren in. Ah, kijk. Waar zijn die glazen van? Ja, dus we hebben hier op de eerste verdieping, daar zijn we nu, daar heb je relatief weinig licht. Er zijn wat minder ramen, dus ze hebben heel mooi de licht van onder laten komen. Ja, oké. Nou, hier komen we op de tweede verdieping, de badkamer. En hier heb je eigenlijk al de mooiste beleving van de toren. Zo, Omdat je hè? hier vanuit 4 kanten krijg je licht. Ja, Dus het is helemaal niet zo groot of zo qua ruimte, maar het geeft een heel mooi ruimtelijk gevoel. Doordat je al die vrijheid, al die ruimte om je heen hebt. Ja, dus dat is heel fijn. meestal kun je action als je in de badkamer staat. Ja, zeker. Ik heb Toch? wel gehad dat ik het niet door had. Stond ik hier naakt bij de wastafel. Oh nee, En toen wat? had ik het licht aan laten staan en toen bleek dat iedereen me kon zien. Dus, Oh ja. Nee, sindsdien dat maar denk je ook nu wel netjes meer om. met het gordijntje dicht. Oh ja. Nou, dan klimmen we nu door naar het bassin. Kun je nog eigen de tour in. Hoeveel meter eigenlijk? 31. 31, shit. Nou ben we wel echt op het top, hè? Met Jern het dek, het galmt. Zeker, vlak onder het dak. En wat wij op dit moment net jaren, maar Ronald, de cameraman wel, Ja, is dat er een bron op het geluid van uw microfoontje zit. ja. Hoe komt dat? Ja, waarschijnlijk je ziet hier al die kabels lopen. Daar hangen hier gsm-antennes op. En ik denk dat het daarmee te maken heeft met een magnetisch veld. En gelukkig jaren wij de bron net. Nee, dat scheelt. Dat zou ik niet willen. Nee. Ben ik nog wel even nieuwsgierig, Volkert, want we wennen dus in die wettertour. Best al een beetje wend hier op een Jouwer. Ja, zeker. Ja, ik heb niet voor Jouwer specifiek gekozen, maar echt voor de toren. Veelst je al een echte Jouwster. Nou, ik weet niet of ik dat mag zeggen als nepvries, maar juist er genoeg. Ja, tegentank van de gastvrijheid, dat we hier even zien mochten. En ontzien. Ontzettend. Dat weer het weer bijzondere verhaal. Joetus van de Jouwer. Morgen, dan ben we er weer. En dan zien we op ons allerlaatste dag van Simmer in Friesland is een simmer in Nijwanne. Dat is morgen. Sjen dus. Van nou nog één ding. Dat is vanzelfs een sticker plakken. Want hier op een Jouwer
is het vanzelfs ek. Simmer in Friesland.